De Franse ambassade heeft een condoleansregister opengesteld voor het publiek in verband met het overlijden van oud-president Jacques Chirac. De governor van de Centrale Bank van Suriname, Robert van Trick, is een van de vele overheidsfunctionarissen die het register heeft getekend. In Frankrijk heeft president Macron gisteren een dag van nationale rouw afgekondigd. Chirac overleed op 26 september en is gisteren begraven in Parijs. Hij bereikte de leeftijd van 86 jaar. Verschillende wereldleiders hebben afscheid genomen van de voormalige staatsman.